Je ziet het niet, maar hier staat wel een onzeker iemand. En de allereerste keer dat ik hier in dit café kwam, werd ik heel erg vriendelijk ontvangen door de barkeeper. En dat was zo'n warme ontvangst dat ik mij hier thuis voelde. Ik zag het in de baarsjes. Het was gisteravond stil in Amsterdam. Geen vuurwerk, geen geschreeuw. Geen klakson te horen in de baarsjes. Geen feesten op de pleinen. De stad is anders dan hij gisteren was. Het voetbal was in jaren niet zo mooi. Het waren mooie tijden. Ik heb 100 gedichten geschreven over de buurt waar ik woon. Over vroeger, over nu. Over wat er is en wat er was. Ik zal minder schrijven over de baarsjes, maar meer dingen over de hele stad. Want het een kan niet zonder het ander. Buiten begint aarzelend een nieuwe dag. Zelfs de duiven slapen nog. Een eenzame meeuw kijkt vanaf zijn ivoren toren naar het lege plein diep beneden hem. Hij voelt zich op dit uur waarschijnlijk onbespied. Maar ik zag hem, een meeuw op een hoge schoorsteen in de ochtend. Het is natuurlijk niet belangrijk, maar ik zag het. Ik schreef het op. Ronald M. Offerman. Tony Hollanders schreef Laatste stilte. De stilte is gevuld met woorden die wij niet meer hoeven zeggen. Rondom ons gedeelde dagen, onuitspreekbaar samengevat. Alleen de zee rolt nog wat laatste troost in onze oren. Bij de zee moet ik toch weer denken aan Bob Kalkman. Bob en ik hadden diverse dingen gemeen, onder andere de zee en het Griekse leven. In herinnering. Als liefde een gezicht heeft, dan. Als liefde een stem heeft, dan. Als liefde zijn woord is, dan. Gewoon dankbaar zijn, dat. En toch zo wreed omdat het bloed niet langer stroomt op jouw eiland in de zon. Een woord hier, een gesprek daar. Gevoelsmens, altijd voor een ander. Klaar.